voor mij, ja, ik weet niet of ik mijn favoriet mag uitspreken, maar dit is toch wel echt een lekker slecht beetje. Ja, zeker. En ja, ik heb ook het feministen, die stond hier achter, die vond dit optreden proberen tegen te houden. Yvonne Kronenberg is heen, maar we gaan toch door. Tim is er klaar voor. Ik ben er helemaal klaar voor. Is Meersen er klaar voor? Ik zeg, is Meersen er klaar voor? De groep met het truttenliedje! Die beste liefste van de ganse wereld, die beste zwanste van het heelal. Die krijgt ons alles best op wat vervelend. En wat ze is geen stomme kou. Ze maakt er zich één keer in wil trekken, dan zegt ze schat, ik zou aan de deur. Dat werd ik echt een te verrekken. En zin een spaat te drinken ben ik dan de groepen. Want de kruisrut is tot de soepen. Maar met de bus terug, ik wil wat roepen. Zo ligt ik zussen afgeschoten amuseren. Wees ik alleen maar lamenteren. Houd toch de kruisrut, ga toch weer weg. Oh, als het nog maar een zeer want de schone bus zit weg. Besticht het allerschoonste meidje, zo'n zondagsdicht heb ik nog wat gezien. Ja, die gezicht, dat is toch juist een pleitje. Hij zegt, die zin met die ik altijd gooie zin. Maar dus toen leef ik happy en groen liedje. Toen zei ze, schat, is er laat? Dat is dan een van die wenige gebleken. Houd toch de moed, want ik ben nog lang niet aan. Houd toch de kruisrut, ik stop de soepen. Ga met de bus terug, ik wil wat roepen. Stond ik visjes afgeschoten amuseren. Het is niet alleen maar lamenteren. Houd toch de kruisrut, ga toch weer weg. Oh, zet nog maar eens heel, want we zullen een beetje weg. Komt er eens mee. Toch ding ik wel eens even scoren, heb je niet. En als ik straks de hoeven schiet, dan heb ik al gespeeld. Jo, leef ik heb de wedstrijden op die van Legoland. Maar ben ik met die vun en nu over lekker praat. Ik stond te zoeken, ga met de bus terug, je gaat maar kopen. Zo ik mijn zusters heb geschoten amuseren. Dus ik alleen maar lamenteren. Als op de klap terug, ga toch weer weg. Oh, zet toch maar eens heel lang verzonnen een beetje weg. Hoe zing je het? Ja, dit nummer is eigenlijk zo slecht dat het weer goed is, hè? Ik weet het ook niet, ik vind het zelf moeilijk. De dolle Mina's hebben inderdaad al geklaagd van het liedje. Die vond ik gewoon erbij. Dus een uurtje tijd om maar zo in een jury te gaan.